Geit Baeter Bor. Jongens, dat zat er wel prachtig op vandaag. Maar misschien goed, hier even Mörge Geit Baeter. Maar volgende week en de week daarna gaat het in Bor nog beter. Ja. Want dan hebben ze jubileum binnen ons laatste. Oh, dat heb ik gehoord. En zit hier dan ook allemaal door. Kunnen we euch dan ook beluisteren, of niet? Ja, ja. Ah, nou, goed. 7 keer 11 de beste van mij is gekend elkaar te kopen. Zijn de laatste. Maar zorg dat ze erbij zijn, dames en heren. Volgende week en de week daarna in Bor. Op de week ook genoeg les voor. Juist, maar nu is het Mörge Geit Baeter. Ja, nu is het voor ons te zien. Te splitsen zodat de linkjes een beetje naar de kijk gaan, dankjewel. Dat de mensen naar het scherm kunnen kijken. We kijken nog een filmpje en dan genieten we van het voorlaatste optreden, dames en heren, van vanavond. Mörge Geit Baeter Bor. Se me quitó, se me quitó. Zie